Peeldancers maakt zich op voor danstoernooi. Glow schittert in kunstencentrum. Het is vandaag 25 maart. Dit is het Peel en Maas Journaal. Dansvereniging Peeldancers uit IJsselstein houdt op zondag 10 april haar jaarlijkse danstoernooi. De hele dag wordt gevuld met garde- en showdansen. 10 verenigingen laten in totaal 99 dansen zien op het podium. Daarbij staat veel op het spel. Dit toernooi telt mee natuurlijk in de ranglijst, zowel voor NK als EK. Dus het is gewoon een kwalificatietoernooi. We beginnen om 9:15 en we eindigen om 7:30 met de prijsuitreiking. En we hebben 99 dansers, dus een druk toernooi. De allerjongste groep Flair is al flink aan het oefenen voor het kwalificatietoernooi. 1 keer per week trainen de minioren voor hun dans. De peeldansersdans. En doen we een paar pasjes. En zijn best moeilijke. Dat was een gardedans. Dat is eigenlijk wat we het meeste doen in onze vereniging en waar we ook wedstrijden mee dansen. En dat bestaat vooral uit lenigheid, acrobatiek, sprongen en passen. Connected met danseressen tot 28 jaar trekt 2 avonden per week uit om de laatste puntjes op de i te zetten. In de dansen van Connected en Flair zitten erg lastige en uitdagende moves. De overslag en de flikvlak, over de kop en alles. Wat kan er nog beter? Benen oppakken. Benen pakken, is dat het moeilijkste ook van de oefening? Volgens mij wel. Ik neem aan, jullie moeten allemaal synchroon dansen. Is dat het moeilijkste van een gardedans? Ja, dat is wel moeilijk, ja, want iedereen moet precies op hetzelfde moment alles doen. Dus als één iemand te laat is, dan valt het meteen best wel op. Dus het is wel moeilijk om te zorgen dat het allemaal gelijk gaat. En is dat zwaar? Want volgens mij moet je heel veel conditie hebben. Ja, het is eigenlijk maar 2 minuten of 2,5 minuut, maar je bent al de hele tijd aan het springen. Dus aan het einde ben je best wel moe. Conditie doen we meer trainen door de dans gewoon te doen, want daar train je ook al conditie mee. En dan soms is de dans aanpassen of stukjes herhalen die het moeilijk vinden of zo. Het toernooi van de Peeldancers is bijna de laatste van dit seizoen. De minioren hebben volgens trainster Sylvia veel progressie geboekt. De kleine hebben ongeveer nu 3-4 toernooien gehad, denk ik. En voor de ouderen zijn het er wel al ongeveer 8-9 geweest. Ze hebben begonnen met 191 punten, zitten ondertussen op 211, dus dat is een behoorlijke stijging. Ja, ze doen het steeds beter en het is echt leuk om die groei ook te zien bij hen. Dat geeft je als trainer denk ik ook wel voldoening. Ja, zeker, inderdaad. De danseressen kijken erg uit naar het toernooi in de Schouwburg. Ja, want er zijn er heel veel mensen die je kent, dus dan heb je altijd extra aanmoediging en daardoor wil je wel extra goed presteren. En gaat het ook wel meestal beter. Wie komen er allemaal kijken? Opa en oma's en tantes en mama, papa, broertjes. De Europese kampioenschappen vinden op 29 april plaats in Den Bosch. Toneelgezelschappen draaien in deze periode op volle toeren. Dit is niet anders voor Het is wat. De Wansumse toneelvereniging bracht voor de 20ste keer een show op de bühne. Afgelopen weekend bracht toneelvereniging Het is wat voor de 19e keer een toneelstuk op de bühne in Wansum. Dit jaar kozen ze voor Welkom terug, tante. Na een klein half jaar repeteren konden ze het gekomen publiek plezieren. De toneelvereniging werd in 1996 opgericht. Nu, 20 jaar later, is het nog altijd een erg leuke en actieve vereniging. De vereniging is echt een amateurclub die uit jong en oud bestaat. We bestaan dit jaar 20 jaar en dat is een heel hechte club is het. Waarom is het een hele hechte club? Nou, met alle gebeurtenissen die er in het verleden gebeurd zijn, harmonieert de club heel spontaan. Ze reageren op alles wat er gebeurt. En het is gewoon fantastisch om met deze club zo te kunnen werken. Het is emotioneel of liefde of vreugde, maakt niks uit. Het gaat echt hand in hand en het is een schitterende club om daar voorzitter van te mogen zijn. Toneelvereniging Het is wat heeft naast volwassen toneel ook een jeugdafdeling.
Mede hierdoor is de Wansumse club rijk aan jonge spelers. We hebben het geluk dat we dit jaar 3 jeugdleden van het jeugdtoneel dit jaar mee gaan draaien. Dus dat is sowieso fantastisch. En als je dan de leeftijd bekijkt van hoog naar laag, dan zit er een beetje alle schakeringen in. Dat is gewoon schitterend. Zijn toneelverenigingen jaloers op? Dat denk ik wel, ja. Want we zijn nu in samenwerking met de gemeente Venray en die prijzen het heel erg dus dat wij zo'n groot verschil hebben. Er zijn veel verenigingen die dat niet hebben. En dat is gewoon onvoorstelbaar. Welkom terug, tante, heet het stuk dat de acteurs uit Wansum op de bühne brachten. Ja, wat is het voor een stuk? Het is heel lachwekkend. Het is van het begin tot het eind is het onvoorstelbaar hoe het publiek reageert. Het is van een tante die uit Nieuw-Zeeland terugkomt. En dan door een verhaal in een brief van Emma naar haar tante toe heeft ze de hele zaak verdraaid. En nu moet ze, omdat tante terugkomt op bezoek, moet ze de hele zaak dus recht gaan zetten. En dat wordt op een hele hilarische manier, wil ze dat proberen recht te zetten. Maar op het einde moet ze toch bekennen dat het zo niet werkt. En moet ze haar werkelijke verhaal dus toch uit de doeken gaan doen. 20 keer stond het is wat al op het toneel. Nu op naar de 21. Ik hoop het, maar het zal heel moeilijk zijn. Want de reacties van het publiek is nou al, dit stuk is gewoon het mooiste stuk van alle stukken die jullie ooit gespeeld hebben. Het is een stuk dat is inderdaad van begin tot einde is het lachen. En dat is het mooie van dit soort toneel. Het publiek moet komen om te lachen. Ja, zeker. En ze zeggen wel eens soms, 1 dag niet gelachen is niet geleefd. Maar dat is de werkelijkheid geweest. Voorzitter Thijs kijkt tevreden terug op het afgelopen weekend. Heel zeker. Dat had ik echt, in het begin van de week had ik dit dus echt niet verwacht. Het is ongelooflijk wat hier in een week gebeurd is. Dat is onvoorstelbaar. Dinsdagavond hebben we de laatste repetitie gehad. En toen had ik de regisseur eens een keer aangekeken en nog een paar leden. Die zaten toch af en toe met een knipoogje van, dat weet ik ook niet. En donderdagavond na de generale, ja, toen was ik er eigenlijk helemaal niet meer bang voor. Zoals het toen gelopen had, dat is onvoorstelbaar wat er in die 2 dagen gebeurde. In Kunstencentrum Jeruzalem in Venray werd zondag door 65 talenten 2 keer een show opgevoerd. In de aula liet de talentengroep haar capaciteiten zien en horen. Het thema van de show was Glow. Glow is een voorstelling die eigenlijk gaat over het licht, het ontstaan van het licht en het doorgeven van het licht en uiteindelijk het vergaan van het licht. En het mooie is dat eigenlijk ieder onderdeeltje van de voorstelling vanavond een bepaalde discipline heeft. Je kunt naar muziek luisteren, kijken, dans, theater, musical en door middel zeg maar, van het licht worden de ene onderdeel naar het andere onderdeel doorgegeven. En zo krijg je echt een mooi verloop van begin tot eind. Ja, het thema is Glow en het start met een lichtje. En dat lichtje dat nemen we eigenlijk mee de hele voorstelling door. Er was bewust gekozen om de show in de aula van het Kunstencentrum uit te voeren. Nou ja, er zijn natuurlijk niet zo heel veel talenten. Talent is toch wel iets speciaals als je een talent ergens voor hebt. En dan is deze knusse setting brengt het ook dichterbij, vind ik. Dus als je in het publiek zit en je kijkt naar zo'n kleine setting, dan is het meteen wat intiemer. Dat vind ik wel mooi. Ja, aan de ene kant is het natuurlijk wel jammer, maar aan de andere kant vind ik het ook juist wel knus. Voor alle talenten was de voorbereiding op de show een hele uitdaging. Tijdens de lessen moesten we, de hogeren zelf dansen maken. En die werden dan bij de kleinere gemaakt door de lerares. En dan moesten we die heel goed leren tijdens de les. Maar het was, ja, wij hebben dan met blacklight en dat was wel moeilijk om alles helemaal strak te krijgen. Maar het ging wel. En de talenten? Die dromen ervan hun disciplines verder te ontwikkelen op een gespecialiseerde vervolgopleiding. Eigenlijk wel. Ja, ik wil heel graag wel naar een toneelschool. Ik weet nog niet precies welke, maar het lijkt me gewoon heel erg leuk om verder iets mee te doen. Maar het is natuurlijk wel heel lastig. Waarom is dat lastig dan? Het is sowieso lastig om op een toneelschool te komen, omdat er worden heel weinig aangenomen. Ongeveer geloof ik van de 1000 worden er 12 aangenomen. Dus je hebt een hele kleine kans dat het lukt. Maar ik ga er gewoon voor en dan zie ik wel.
Ik wil misschien, als ik keer op 8 zit, dan wil ik misschien naar de school in Venlo van dansen. En jij, denk je dat dat de toekomst is? Ja, ik ga volgend jaar, ik heb vorige week volgens mij auditie gedaan en ik ben aangenomen, dus daar ga ik volgend jaar naartoe. Na alle tijd en energie die in Glow waren gestoken, hadden de docenten reden om trots te zijn op het eindresultaat. Ja, we zijn ontzettend trots op de leerlingen. Op alle jonge mensen die dit voor elkaar hebben gekregen, er hard voor hebben gewerkt. Ja, dan sta je wel met trots te kijken. Ook een kleine kritische blik natuurlijk altijd, maar vooral heel veel trots. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgen 6 uur. Om 7 uur kunt u kijken naar een nieuwe uitzending van Venray in Bedrijf aan tafel. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht blijft het zo'n 1 graad. Overdag is het vrij zonnig en loopt de temperatuur op tot 16 graden. Wel is er wat sluierbewolking. De paasdagen zullen nat verlopen met op zondag kans op onweer en hagel. En beide dagen wordt het 12 graden. In de nacht van zaterdag op zondag wordt de klok vooruitgezet naar de zomertijd. Hele fijne paasdagen en graag tot de volgende keer.